Je gaat naar buiten voor een rondje fietsen en komt thuis met net geen 30 gemiddeld op de teller. Je bent aan het balen en kijkt op Strava en ziet vervolgens dat alle profs met 40 gemiddeld in een wedstrijd terugkomen. Rij jij nou zo zacht of het peloton zo hard? In deze video gaan we je uitleggen hoeveel voordeel je hebt bij het rijden in het peloton. Laat ik beginnen met een opsteker. Het kan dus zo zijn dat jij met 28 gemiddeld op de teller harder hebt gefietst, dus niet in snelheid, maar wel qua effort die je erin hebt gestoken, dan een peloton wat 40 gemiddeld hebt gefietst. Laat ik beginnen met de kracht van het peloton. Iedereen weet wel, als je samen met een vriend gaat fietsen en in plaats van dat je naast elkaar gaat fietsen, ga je achter elkaar rijden. Dan merk je dat je uit de wind gaat rijden. In een peloton heb je hier natuurlijk een veelvoud van. Dan rij je met minstens 150 renners om je heen en rijden motoren voor, een auto. En dit heeft allemaal heel veel invloed op de luchtweerstand die jij ervaart als wielrenner. Laten we kijken naar deze visual. Hierbij zie je dat als je achter in het peloton, ook wel de buik van het peloton fietst, je wel 95% minder luchtweerstand hebt dan dat je in je eentje op kop rijdt. Zelfs voor in het peloton heb je nog heel veel voordeel van de luchtweerstand. En dat is daarom ook de reden dat knechten in het wielrennen zo enorm belangrijk zijn om je kopman uit de wind te houden en zo fris mogelijk in de finale te laten komen. Ook zie je soms wel dat een renner een lekke band heeft gehad en terugkeert achter de auto's en dat heel snel gebeurt. En waarom dit zo snel kan, is omdat je achter de auto ook heel veel minder last hebt van de luchtweerstand en je daardoor op een relatief gemakkelijke manier snel terug kan keren in het peloton. Als je dus minder luchtweerstand ervaart, ga je dus eigenlijk harder bij een lagere inspanning. En nu komen we terug bij jouw fietsritje. Het kan dus zo zijn dat jij tijdens 28 gemiddeld fietsen meer kracht op de pedalen levert dan iemand die achter in het peloton zit en daardoor met 40 gemiddeld naar de finish wordt gezogen en eigenlijk bijna geen trap doet. Het zou dus zomaar eens kunnen dat tijdens een Tour de France etappe die relatief rustig gaat, ook wel een wandeletappe genoemd, jij heel ver zou kunnen komen. Door goed in de buik van het peloton te zitten en energie te besparen. Tot de finale natuurlijk, want als de renners echt de gaskraan open doen, dan moeten de meesten er wel af. Ook Josse en Devin. Dan gaat het echt hard. Dus wil je eigenlijk vergelijken hoe hard iemand heeft gefietst? Kijk dan niet altijd naar de gemiddelde snelheid, maar ietsjes verder naar de gemiddelde wattage. Dat is een veel beter vergelijkingsmanier om te zien hoe hard iemand heeft gefietst. Het is niet alleen bij een peloton dat het voordeel heeft, maar ook als jij met een groepje vrienden gaat fietsen. Dus wil je harder fietsen? Kijk of je mensen kan vinden die ongeveer net zo goed zijn als jou, waardoor je sneller kan fietsen door minder kracht te leveren. Dankjewel voor het kijken naar deze Academy video. Ben je nou nog benieuwd wat wattage betekent? Ga dan even naar deze video toe, waarin we je alles uitleggen over wattage. En wens ik jullie heel veel plezier en zoek die groepjes op, want je kan altijd harder door goed uit de wind te zitten.